De poorten van Friesland over het wetter, de Johan Frieso-sluis bij Starem, had een nieuwe informatie rond. In de sluis is apart plak maken voor mensen die het meer weten willen over de skietnis van Starem, maar ook over de werking van de sluis en de verschillende wetters in uw provincie. We hebben hier een kleine monitor en er zijn tijdens de bouw van de sluis heeft hier altijd een webcam gestaan en er zijn beelden van het hele gebeuren van niks tot het prachtige complex en dat kun je hier zien in kleine fragmentjes. En dan wordt er ook verteld hoe bijzonder deze sluis is en hoe duurzaam het allemaal is opgebouwd en dat het gewoon een hele nieuwe ontwikkeling is binnen de sluis. En hier staat een heel verhaal over hoe groen die sluis is. En ja, er zijn bootjesmensen die al heel vaak door zo'n sluis gegaan zijn en dan eigenlijk nog niet weten hoe zo'n sluis werkt. Het informatiecentrum zit wel wat u het zegt, maar de eerste bezoekers binnen positief. Ik vind het prachtig. En ik mooi dat het al iets zat zien heeft. Dan weet ik nou wat er al gebeurd is. Never die horen, daar weet je niks van. Daar weet ik niet van die leider toen allemaal. Dit is prachtig. Wij vinden dat Starem de invalspoort van Friesland willen maar voor de watersporter. En daar willen de mensen graag over informeren. En we willen de mensen graag het gevoel aan dat ze welkom zijn in Friesland. En dan je bij, als je binnenkomt, dat je even verteld wordt wat Friesland is, wat is de plak inhoudt en wat je te doen is. De informatie rond is uniek in Friesland. Als het een succes wordt, is al wachtje.